Rustig. Ga maar liggen. Oh, doe je nou allemaal? Ik heb je thuis gebracht. Wat dacht jij dan? Hoe wist je mijn adres? Ik stond op je rijbewijs. Die zat in je portefeuille. Ah, beroving. Zal ik maar even koffie maken? Ja. Oh. Oh, is het allemaal gebeurd? Nou, op de parkeerplaats ben je tegen de vlakte gegaan. Toen heb ik je in de auto gesleept en hierheen gebracht. Waarom? Als ik me goed herinner, verkeerden wij in het begin van de avond nog niet direct op vriendschappelijke voet. Maar dat is nog steeds zo. Als je nuchter bent, praten we wel weer verder. Zie je wel, net als vroeger. Zo lang is het toch niet geleden? Nee, ik bedoel met je eerste vriendinnetje. Nou, dat was wel ietsje anders hoor. Hé, hey, Laura. Zeg eens eerlijk, hoe zit het met jou en Daniel? Ja, dat heeft tijd nodig. Heb je ooit gedacht dat je van hem hield? Ik zou het je graag vertellen, maar ik weet echt niet precies wat ik voor hem voelde. Hij gaf mij het gevoel dat ik nog steeds de moeite waard ben. Daar ben ik hem heel dankbaar voor. Ik hoop in ieder geval dat het jullie vriendschap niet verpest heeft. Ik weet dat het veel voor jou betekent. En voor Daniel ook. Nou, aan mij zal het niet liggen. Maar of we vrienden blijven, hangt van Daniel af. Zo. Bocht. Tja, koffiezet is wel mijn vak, maar niet met zo'n gebruikte filter. Ik bedoel, een kater kun je beter met drank bestrijden. Volgens mij bestrijd jij jezelf met drank. Ja, dat is heel goed mogelijk. Dus het is serieus tussen Suzanne en jou. Ja, echte liefde zou je kunnen zeggen. Ik zou niet graag in jouw schoenen staan, Jochie. Heb ik toch ook niet gevraagd om mijn mening? Ik geef mijn mening niet. Hé, hey, doe een beetje aardiger tegen mij, hè? Ik heb misschien dingen gezegd die ik beter niet had kunnen zeggen, sorry, oké? Maar ik heb het over jullie harde toekomst. Kijk, Suzanne kan misschien uit het leven gestapt zijn, maar die kerels die haar kennen weten dat niet. Of heb je soms kaarten rondgestuurd? Hé, hey, dat bedoel ik nou. Elke kerel die jij tegenkomt, zul je denken, heeft hij ook... Ik hou van haar, zij van mij. Wat maakt het nou verder nog uit? Hmm. Probeer er gewoon niet aan te denken. Je komt er niet onderuit, jochie. Kijk, dit lost alle problemen op. Hier, drink op en de wereld ziet er weer een stuk vrolijker uit. Maar ik vind het niet lekker. Oh, nee. En wat vind jij dan wel lekker? Suzanne? Goed, jongen. Ja, ik doe het. Niet doen, ik ben het niet waard, Peter. Ik drink op jullie geluk en voorspoed. Je zal het hard nodig hebben. Linda. Ik was in de buurt en ik zag dat er nog licht brandde. Mag ik even binnenkomen? Tuurlijk, kom maar. Even wat drinken. Nee, dank je. Ga even zitten. Simon heeft het je verteld, hè? Ja, ik heb het gehoord. Ook van Arnie? Ook, ja. Helen, wat moet ik doen? Toen ik zo oud was als jij, was er maar één oplossing als je in verwachting was. Weet je, je kreeg dat kind gewoon. En dan keek iedereen je erop aan dat je een ongehuwde moeder was. Maar ja, nu is dat heel anders. Als je nu een kind krijgt, kun je het best zonder al te veel commentaar van de buitenwereld zelf grootbrengen. Tuurlijk. Tegenwoordig is dat heel normaal. Of
dat zo goed is, dat weet ik niet. Kijk, ik vind dat je een kind heel graag moet willen. Dat je bereid moet zijn om er alles voor over te hebben. Anders kun je toch nooit een liefde grootbrengen. Maar ja, in jullie geval is het Arnie die dat kind graag wil, als ik het goed begrepen heb. Hm? Ja, dat is ook zo. Ik wil het niet. Ik ben nog niet zo ver om een moeder te worden, getrouwd of niet, en zeker niet nu. Ik wil het laten weghalen. Maar soms ga ik twijfelen en dan ben ik bang dat ik er later spijt van zal krijgen. Oh, spijt hoef je niet te krijgen. Kijk, je kunt altijd nog een kind nemen op het moment dat je dat echt wil. Dat is waar. Dat kan ik later altijd nog beslissen. Maar Helen, ik wil zo graag weten wat jij gedaan zou hebben. Ik weet het niet. Alles is zo veranderd. Wat ik gedaan zou... Ik zou het willen houden.